Joop! Ja? Maar zo even jaren wat je van maken. Wij Friezen binnen kool en gasvrij genoeg. Maar dan moet je denken, met een gast hem je aanpassen en ons opzoden met erin. Of het nog Ghanese, Joegoslaven of Hollanders binnen, aanpassen is het motto. Net alleen wordt dus zeden en plieg onbelangrijk, maar ik wordt dus mooie taal aangegeerd. Wat te denken voor die Hollanders, die het hij in de wijn zet om te uren zo mooi is. En dit net vier wie nog in wat Fries praten. Als het om mij leidt, terug mij dat soort van volk. Waarom naar haar eigen Amsterdam of weet ze ik me wij komen? Kinderen ze eigen daar dus vielen en wij jerek. En dan nog een punt. Gastvrijwijs is een deugd, maar gewoon oordrieuwd. Dat binnen nevens mij van die sluwe Friezen, die ze als ze Hollands praten jaren, haar een voortdaligs verbrekken. Laanverreders, dat neem ik zo. Is dat zo vier? Is het vier? Het is om vissen te vier. In de kroeg hier ik langer meer Hollands praten dan Fries. Het Nederlands is van die boetelanders al dregen nog. En die Hollanders dan? En u stelt niet aan. Ze bezieken net iets om Fries te praten. Ze kennen het wel, maar ze verdomd het gewoon. Nou, als wij elkaar dan maar verstaan, hè? Dat is het belangrijkste. Nou leven. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint zoals het rint en ik al rint het uit de hand. Paden naar je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Hoi. Ik zocht hem je. Ik dacht dat je me vergeten was. Flauw. Hey, ik was druk met klussen. Ja. Zaken gaan voor het meisje. Toen nou, hey, ik heb flink verdiend. Dan kan ik je trakteren. Wat wil je? Uit eten. Naar de film. Mag het ook en uit eten en de film zijn? Vooral al je. Vriezen. Nou, oké. Morgen om 1:04 in de kroeg. Rivertier op een motor naar Lauwertaal, oké? I'll be there. Blij dat ik daar hier even alleen nog tref. Ik voel dus met die haven uit in Friesk. Mijn Fries. Voel jij wel goed? Nou, ik vind het zo goed als wat. Maar hoe lang wennest u in de wals? Aan Alve, Dolde Ier? Als meisje met een beetje fatsoen in de beelden die zo lang Fries praten. Ja, die riedel die kennen we nou wel, hè? Ga maar iemand anders vervelen met je gezeur. En witte ze staren gewoon net de stieters door die losse westerse zeden wordt allereerst. We zijn op reis op brug te Friezen en we houden net zo van oerhoer. Ja, zeg me, dat laat ik me niet zeggen. Hoe? Wat ik het dan verklaar je? Het toest toch lezen heel nijken en bleed bij Frank op een behandeltafel.
Dat betekende niets. Oh, nee? Oh, dan hast du de vers geen bezweertje in. Als ik dat een Sjoerd vertel, dat hij me wel eens opbelt om te vragen hoe het met de gaat. Nee. Nee. Doe dat maar niet. Ja, ik kan me vanzelfs de bek houden. Ja, veel beter. Op één betingst. Dan stoot je te nij Fries praat. Hier in een huis. Hebben wij een afspraak? Talita? Heerlijk, deze beentjes. Jou ook? Uit eigen tuin? Ja, uit eigen tuin. Dat gaat neer... Wat mijn keren tijd. Mij? Ja, dan nog maar net krijg ik dus wist van niet. Talita praat Friesk. En zei jij dat ik? Ik wist wel dat met me kon, maar ik vind wel dat wat nu verjet je. Ik ben niet eens. Het is kijken wees dus Talita net meer. Kan het daar skillen? Ik beziek je mijn beste dwang. Lid me nou maar. Krijgt. En het bent vanzelfs, hè? Dit spel uit luzen. In die Slavenka van Beb ik al een beetje Fries praten. Dat zullen we heel dol nu verjaren. Nou, als dat saai is, dat weet ik eigenlijk niet eens. Ja, ze zal wel hier daar wat opgaan en in me komen. Morgen komt ze hier. Kies het haar zelfs vreden. Ik heb nog nooit in het bos niet zien. Nou, daar had grip ik nog nooit bos niet eten gehad. Oh, is het met z'n vier? Ja, het is weer z'n vier. Maar zelf weer van haar recept nu probeerde. Garajasses. Dat wist dat ik zo niet met mij. Wist nog net wat de hut in die kalm deze week bent. Het ging me zuiver wat omhaal. Ik ben van doel om naar volle hutten te worden. Het raast om ons aan de protters dat wij u zelfs in het iets meer wijzen kunnen. Nou, dat valt wel wat aan, net. Ik viel mij Friesk en dat kan het een van mij aannemen. Hoe zullen je hem dan vinden als je maas niet uit Friesland je met die me verstaan met je kennen? Hoe volle leur uit binnen het westen die er in de wijn zet ha? En als we hem zo Fries praten net? Ik net. Nee, ik begin met een reformatie. Reformatie. Wist wel, Luther die zijn protesten zien de Roomse kerk op het kerken doorspiekeren. Draaf nog net wat trouw. Het Friesk is geen geloof of wat. Jongen, het had alles met de libbeshouding te meidje. En Talita, die heb ik al serveerd. Talita? Ja, Talita, jazeker. Is Benny er nog niet? Nee, niet gezien. Dan reageer je wel op Hollanders, hè? Ja, het maar een mooi vroomskeertje. Oh ja, maar eens even heren. Zus Emma, Ja. wist u eens wel, wist u je best? Ja, heet het hier niet de Jerringsliner of hoe die kroeg ook heet? Toen best je in Friesland. Tussen de Friezen. Is het hij nooit opvallend dat wij hier een eigen taal hebben of is dat eigenlijk? Nou ja, zeg. Ze, voor die heetelijke houding hebben wij zo stadig ons kennis nog. In deze kroeg is Fries de standaardtaal. En waar hem met aanpassen wil, die heb je net. Dat is waar. Nou, ik ben al weg, hoor. Boeren? Oh, er zijn en blijven ook een stelletje boeren. Hey. En veel plezier nog met je achterlijke vriendjes. Hé, we zouden... Emma? Waarom is het nou zo leuk? Wat heeft je nou zijn? Nee, alleen dat het Frieska zo rottig de bek uitkomt. Stelletje. Ja. Ja, het gaat goed. Het gaat goed. Om mijn bocht. Goed. Om mijn bocht. Oh, net zit die tafel. Oh, nee. Slavenka. Oh. Als die zeer niet komt. Het gaat wel. Kom. Oh. Ga even zitten, hè. Voorzichtig. Hè, gongsa goed. Oh, nou, even zitten. Een beetje water drinken. Even zitten. Goh, en gongsa goed alle jaren. Die heb je echt pijn gedaan, hè? Ik zie het aan je. Laat zien, waar doet het zeer? Dat is het niet.
Er is zeer in mijn hart. Ach, lieve. Ik begrijp het wel. Zo ver van je land en dan alles wat je al hebt meegemaakt. En nou begint het hier ook nog. Hier ook nog? Ja. Net als in Bosnië moeten we worden waar we niet zijn. Anders moeten we weg, zeggen ze. Ze? Wie ze? Het stond in jullie dorpskrant. We moeten aanpassen, anders opsodemieteren. Beent in kolom. Ze had die beent in kolom voorlezen. Ik ben bang. Nee, zoeg. Je hebt er geen idee van wat er onjocht het met zijn praatjes. Dag Emma. Zij is niks. Oh, liever niet. Hoezo? Ben je lelijk of zo? Otje. Nou, Talita. Wat zult wezen? Of verstier je het net wat ik zei? In bollen graag. In hele bruine bollen. Eigenheimers? Ik hoef het al niet meer. Ik ga wel naar de supermarkt. Dag! Wat een rotvolk, zeg. Laat me raden. Friese zeker? Hun wereld is niet groter dan de achtertuin. Oh, dan heb je nog zo'n diepvries. Emma. Hé, Emma, ren nou net voort. Ik wil met je praten. Geen zin. We verstaan elkaar toch niet? Andere cultuur. Ah, Emma, kom op nou. Emma, dan kiest toch wel even naar hem harkje. Benny is ben je toch net? Ja, ik baal ook van het gezeik in die kroeg. Ja, maar dat zijn wel de mensen waarmee je omgaat. Die beent. Wat een boerenlullen. Een fascist, dat is het gewoon. No. Ja, het is een eigenaardige man. Dat is maar een fascist. Dat geeft mij te vier. Nou, het begint er anders aardig op te lijken, hoor. Eigen volk eerst. Je moet zijn column maar eens lezen. Ja. Hij geeft viersten te vier in zijn kolom, dat is zo. Slavenka is ook al bang dat ze verruzie maakt. Ja, ik ben bang. Bij ons, daar, ze gaan je op voor die dingen. Ontvoeren ze je? Echt? Hey, maar daar hoef je hier toch niet bang voor te zijn? Ja, zeg voor Bent zeker. Laat me niet lachen. Misschien moeten we onze band zelf maar eens flink aan het schrikken maken. Ja? Ja, ontvieren. Mooi plan. Ah, ben je nog helemaal gek worden? Dan ben je het al wel horen, manier. Jullie weten niet hoe dat is. Mijn broer en mijn vader. Kom hier! Naar binnen! Kom! Kom hier! Oh, wat zal dit? Bek houden en stilzitten. Jongens, maar de verkeerde voor. Ik had je jild, ik ben wanneer mijn sloeber. Op dicht, ouwe. Jongens, wat hou ik in dien? Ik ga toch neer dien? Ik versta je niet, wat zeg je? Ik ga neer dien. Hoe zeg je dat in het Nederlands, ouwe? Wat willen jullie nou? Ik ben me van geen kwaad bewust. Oh nee? Mensen bang maken is geen kwaad? Wat ben je? Ik wil weten wat je binnen. Nederlands. Spreek Nederlands, ouwe. Kan die blinddoek niet af? Alsjeblieft. Voorlopig even niet. Sarma maken is heel makkelijk. Beetje rijst, gehakt, vergeten. Gehakt? Gehakt. Gehakt. En hoe zeg je dat in het Dan Fries? was het net zo uitleidje. Zodat ze haar best. Ik leer jullie ook je wappertje maken.
En wat is chewabchichi? Dat zijn een soort worstjes, maar heerlijk voor een barbecue. Sis Emma, dan is ik maar wat om. Kist wel even een komkommer snijden, dan haast dat het wel. Hm? Komt u maar. Nou, meneertje, u bent er. Veel plezier met uw moerstaal en de groeten van Emma Slawenka. Wel, bliksem. Hoe krijg je hem dit in de hand? Ergens wel als er weer thuis komt, ben je baasje. Een patiënt. En het station, dat is dat ergens uit. Toedeloe. De groeten. Goeie. Dit is met de wijn naar het station. Nou, het is een vreemdeling zeker. Die verdwaald is zeker. Nou, eerst waarschijnlijk ergens een berenburger krijgen. Goeie. Het doet mij maar een berenburger. Ja, doe mij een lol. Berenburg bedoel je? Ja, dat zit ik anders. Precies het er wel, of net? Ah, een oprechte Fries. Zet er voor mij maar eentje naast, Arie. Is toch je bekend? Hij in de buurt wat spullen al leveren. Oh. Dat net van dat... Nee. Alles in het fatsoenlijke. Maar ik kom hier graag. Dan wijzen we de oorzaak thuis, hè? Ja, beslist. Precies. Als toen je dat bekend bent, dan kun je toch met vijf wel vertellen hoe ik je bij het station kom. Maar is het naar Friesland? Dat is al de bedoeling. Kom goed uit. Kist maar rijden. Dat is hartstikke mooi. Nou, in dat geval dan kunnen we niet leiden. Hè? Maar ik nog 2 berenburgers. Misschien staan we hier wel verkeerd. Ja. Is hij al door de zijingang gegaan? Zullen we naar binnen? Is goed. Ja, ik weet het ook niet. Ik begreep er niets van. Hast du Talita of Benny van de Medic-Nation, Emma? Nee. Vreemd. En Beent? Die zat toch net in de kroeg omhingen bleef. Ik zal eerst eens even bellen. Ja, Gerrit, het is mijn joukje. Is Beent er ik naar bij hem in de kroeg?
Niet jongen. De hele meidje net. Hoe kan dat nou? Ja, goeie Gerry. Was je er niet? Nee. Ik begreep er niet van. Hij zegt dan... Hij zegt toch... Nevens mij. Ja, maar jouwtje baas. Talita! Beent? Kwiet? Lekkere vjerring dus af en toe. Ja, maar een knappe auto had je altijd onderwijs binnen. Kost een paar centen, maar dan heb ik wat. En de verneemster, hè? Hij roept te staan. Ja, goeie noos. Friesland boppen. Zij is me krijg. Sis, nou is toch zo vrolijk best om me heel dat tussen te brengen. Dan kiest mij lekker goed even bij mijn stamkroeg aanzetten. Krijg je niet van mij. Ga zo verzinnen. Door. Hij is nergens signaleren, geen enkel spoor. Hoe kon ze? Do wist het, hè? Nou, nee, vaag. Hoe bedoelt ze nou, vaag? Ja, ik had ze er wel over horen praten, maar ik dacht dat ze het niet meende. Net mien en het kwam net in die holle op om mij te vertellen wat zo'n bepakkelbakje was. Sorry, het spijt me. Ik had daarover niet moeten beginnen. Als ik over ontvoering niet gaat. Nou, zet mij die maar uit. Breng de bus maar even bij de garage. Ik hoef jou ook je voorlopig even net te zien. Ja, help en ik dan! Ja, jou ook, en? Niks. Nee, kom eraan. Talita! Talita! Hij is hier! Ja, hij zit gewoon in de kroeg! Man, ik zwaar het je, ik wist net wat het was. Wie is net benauwd bent, joh? Oh, een echte Fries is net zo gauw benauwd, hoor één. Maar daar op die wand, jongen. De wist net wat juist. Ja, dan is het thuis maar wat behelpen. Beent! Beent! Ach, jongen, zie je de hele tijd? Oh, de hele tijd. Ja, maar hoe? Ik snap er niks van. Waarom is er net voor de dadelijk thuis komen? Man, wat ben ik blij dat is, joh. Ik mij even voorstellen, dit is Freds, mijn chauffeur. Ik moest al deze kant uit. Wie geen moeite. Bedankt. Beent, ben je niet boos? Ik heb spijt. Doe? Dan ben je wel horen dat je spijt aan mij. Je hebt gelijk, Bent. Dat is toch voor het eerst in de geschiedenis dat het dat van daar. Maar een opdracht of Fries die stumkt het net zo lang. Ik strik de hand uit het, ik zie hem net ooi aan. Maar op één betingst. En dat En is? dat is? Dat je met de Friese taal en miniskip. En ik zie met klam miniskip. Met het en ziel takken die wijzen zullen. Wat is daar op je antwoord? In het Fries. Vansels. Ik zou net ooit kennen, Beent. Mij de hand op het het. Ja, Bent. Ja, is toch ook ja? In het Fries? Nou, dan zullen we er maar in opnemen.